Goedenavond. Overleven Roda, NVV, Fortuna en VVV de coronacrisis. Staatssecretaris Van Rijn voor Sport zette vandaag de boel op scherp door niet uit te sluiten dat een aantal betaald voetbalclubs gaat omvallen deze periode. Hoe houden we het rijke Limburgse voetbal overeind? We praten erover vandaag met directeur Marco Bogers van VVV en met de technisch directeur van Rode JC, Jeffrey van As. En we hebben verbinding met NVV-icoon Erik Meijer. Hier is hij, klaar voor de Bundesliga. Fortuna-trainer Kevin Hofland en Dominic Bladworth, dat is zij van VfL Wolfsburg. Zij wil weer gaan voetballen. Vanavond in deze uitzending van Avondgasten, corona in Limburg. Van harte welkom. Duitsland start eind deze week en ook de Premier League gaat weer beginnen in Engeland. Vanaf 1 juni mag het weer, zo klonk het vandaag dus over de plas. En in Nederland krijgen de clubs de oren gewassen door politici. Klaas Dijkhoff hekelde gisteren het ontbreken van een plan om het totale Limburgse voetbal, het Nederlandse voetbal moet ik zeggen, daar hoort Limburg ook bij, overeind te houden in deze tijd. Er werd wel gezegd, we lijden ongeveer 400 miljoen schade. Punt. Het was nog niet echt een vraag, maar ja, die voel je dan wel aankomen. Toen dacht ik, ja, dan moet je moet echt eerst een plan hebben. Ook omdat het nog niet mee gaat vallen. Om begrip te krijgen voor het feit dat je grote bedrijven waar miljoenen omgaan met spelers die miljoenen verdienen, gaat helpen. Terwijl aan de onderkant van het betaald voetbal zijn er spelers die thuis te horen krijgen of je niet beter een andere baan kunt doen, zodat er wat meer brood op de plank komt. Dus het is gewoon een hele lastige wereld, waarin vooral de laatste weken zagen we vooral discussie over wel of niet promotie, degradatie. En dan denk je, ja, je kunt beter die krachten bundelen en kijken hoe komt het Nederlands voetbal hier nou beter uit. En als er dan nog iets nodig is, dat voorleggen van is er hulp mogelijk, dan ja, maar een beetje op zijn beloop laten en geld vragen. Harde woorden van Klaas Dijkhoff dus. Marco Bogers, VVV Venlo, directeur. U laat het op zijn beloop? Ja, zo zegt Klaas Dijkhoff dat. Dat geloof ik niet. Er wordt op de achtergrond wel degelijk gewerkt aan een plan en aan plannen. Een goed voorbeeld is. Verkoopt u het dan zo slecht? Ja, daar zit wel wat in. Ik denk dat het imago van het Nederlands voetbal, maar ook het voetbal in zijn totaliteit, dus ook wereldwijd, niet zo best is op dit moment. En de ervaringen van de laatste weken, die werken natuurlijk niet mee. Als je rollenbollend over straat gaat, over promotie, degradatie, en dat clubdirecteuren elkaar publiekelijk in ieder geval bejegenen, dan is dat niet goed voor het imago van het voetbal. En in zekere zin heeft hij wel gelijk. Ik denk dat Klaas Dijkhoff ook meer doelt op de solidariteit, waar men denk ik ook in deze tijd meer van verwacht. En tot op heden is daar nog geen sprake van. Ja, en Klaas Dijkhoff en de Nederlandse politiek zegt natuurlijk over het algemeen eerst solidariteit in eigen kring en dan mogen jullie bij ons aankloppen. Nou ja, goed, daar zit wel wat in. En ik heb dat zelf ook al een paar keer gezegd. Ik vind ook dat juist in deze tijd dat we moeten gaan kijken naar de beschikbare gelden die er zijn. Zo zijn er tv-gelden, zo zijn er Europese gelden. En je zult moeten gaan kijken met elkaar. En er ligt natuurlijk wel ook een hoofdrol voor bijvoorbeeld de KNVB, voor de Eredivisie, voor de Eerste Divisie, om die handschoen op te pakken samen met de clubs. Ja, en tot op heden moet ik eerlijk zeggen dat ik daar nog weinig van gezien heb. Terwijl juist grote clubs ook zeker weten dat ze volgend jaar misschien wat minder transferinkomsten hebben. Maar wel degelijk nog inkomsten, transferinkomsten. Maar ook Europese gelden gaan verdienen. En die zou je natuurlijk, en dat is natuurlijk een discussie niet van nu, maar ook al van langere tijd. Die zou je natuurlijk anders moeten verdelen, net zoals tv-gelden. En ik denk dat daar ook wel op gedoeld wordt vanuit Den Haag. Van bereik nou eens een keer met elkaar meer solidariteit. In plaats van dat je discussieert over promotie-degradatie. Wel degelijk een belangrijk item, maar op dit moment niet het belangrijkste. Het gaat gewoon om het overleven van het Nederlands betaald voetbal. En men weet al dat heel veel clubs, dat geldt natuurlijk ook voor Roda, maar ook voor VVV, het al jaren moeilijk hebben en iedere keer proberen te overleven. Dus wij zijn wel wat gewend. Maar je mag nu juist in deze tijd wel wat meer verwachten van de grotere clubs die gewoon al jaren een voorsprong hebben als het gaat om transferinkomsten, Europese gelden, maar ook grotere stadions, dus meer verdienmodellen. Ja, we vragen eens aan de man die gepokt en gemazeld is in betaalde voetbal. Jeffrey van As, nu technisch directeur bij Rode JC. Bij NAC heeft hij onder meer gezeten, natuurlijk bij Den Haag de laatste jaren. Hoe kan het dat die solidariteit in het voetbal zo ver te zoeken is op het moment dat het mes op de keel staat?
Ja, maar ik denk dat iedere club eigenlijk voor zich bezig is. Weet je wel. Dat ze eerst zijn gaan kijken van oké, hoe staan we er zelf voor? En niemand kan ook voorspellen hoe zo'n seizoen eruit gaat zien. We Je hadden kunt het net... nu niet van de politiek verwachten dat ze straks zeggen van oké, pensioenen misschien gekort. Dadelijk moeten we weer bij de ambtenaren salarissen korten. Op het moment dat die clubs niet zelf eerst tot een akkoord komen om bijvoorbeeld het Champions League geld te delen. Ja, maar dat is wat Marco net ook aangaf. Dat de grote clubs daarin een beslissing moeten nemen. Natuurlijk, de kleinere clubs zoals wij alle twee zijn, zijn daarin heel nederig en moeten afwachten wat zij gaan beslissen. Kijk, wat nu het geval is dat alles over elkaar heen rolt. Omdat die competities niet uitgespeeld kunnen worden. En omdat niemand weet van hoe het volgend seizoen eruit gaat zien. Hoe hoog is de nood bij Roda? Ja, de nood was al vrij hoog voordat coronacrisis kwam. Omdat er wat andere financiële problemen zijn. En gelukkig wordt er op de achtergrond hard gewerkt om Roda weer gezond te krijgen. En dat betekent dat er een aantal nieuwe partijen in gesprek zijn met de huidige financiers. Alleen dat heeft nog even tijd nodig en dat maakt het voor mij iets lastiger. Ik moet geduldig zijn om echt concreet aan tafel te gaan met een nieuwe trainer, met nieuwe spelers. Eigenlijk om een start te maken met het Jos volgende Odenis wordt er op dit moment gesproken. Hè? Kunt u pas eigenlijk aan de gang als technisch directeur op het moment dat het echt allemaal in kran en kruik is? Ja, in principe wel. Want je bent afhankelijk van je budget. En als je niet weet hoe zeg maar, de huidige gesprekken zeg maar, verder gaan, ja, dan kan je nog geen start maken. Ja, maar je heeft natuurlijk wel een aantal contracten. Ja, een aantal opties heeft hij nog gelicht, hè, dus dat komt wel nog. Ja, Maar je hebt jongens, meerdere scenario's. En wat het nu heel erg lastig maakt, is van hoe gaat zo'n begroting eruit zien zonder publiek en met alle perikelen die er zijn. Ja, dat is nog helemaal niet duidelijk dus hoe dat gaat lopen in Nederland. En kunnen we überhaupt starten op 1 september? Wat we wel weten is dat de Bundesliga wel gaat starten. Volgende week al. En Erik Meijer speelde jarenlang in die Bundesliga, onder andere in Leverkusen, onder andere ook bij Alemannia Aachen. Daar maakte hij, vond ik, zijn mooiste doelpunt. Toen nog het hele kleine Aken tegen het hele grote Bayern München van Oliver Kahn, de doelman, ooit nog in de WK-finale. En Meijer kopte Aken naar de bekerwinst. Paulus! Oh! Es ist Meier! Schauen Sie dieses Gesicht! So sieht ein Volksfeld aus. Also ich bin bereit. Von mir aus kann es losgehen. Goed, en 16 jaar zit er tussen die verschillende beelden. Het doelpunt voor Alemannia Aachen tegen Bayern München en de voorbereidingen voor het nieuwe voetbalweekend. Erik Meijer, van harte welkom. Leuk dat we je even kunnen spreken. Dit weekend ga je naar München. Heb je er zin in? Ja, ik heb er zeker zin in. Lang genoeg hier gezeten. De tuin ligt er perfect bij. De garage is opgeruimd. Alle kleren netjes gesorteerd. De schoenen gepoetst. Dus nu is het tijd voor voetbal. Ja, je doet analyses voor Sky van veel Duitse wedstrijden. Is dat nu voor jou dadelijk ook anders? Voor mij in principe verandert er voor mij niet zo heel veel. Omdat ik voornamelijk de Champions League en de Premier League deed. Maar ik ben natuurlijk wel gigantisch blij dat de Bundesliga weer opstart. Dat betekent dat de rest van Europa waarschijnlijk snel zal volgen. Ja. Marco Bogers, die zit hier ook van VVV Venlo. En die vraagt zich af waarom in Mönchengladbach wel en bij ons 35 kilometer verderop niet. Heb jij er een verklaring voor? Een hele goede lobby bij de regering. Ik denk dat dat heel belangrijk is. En het gaat om de centjes, denk ik. Ik denk dat het aandeel aan Europese, hoe zou ik zeggen, aan euro's een stuk groter is in Duitsland dan in Nederland. In Nederland is het wat dat betreft wat beperkter. En Duitsland is gewoon zo machtig. Het voetbal is zo groot dat dit echt iets is waar de mensen ook naar hunkeren. En het risico wat ze nemen, dat beseffen ze heel goed. Maar laten we maar hopen dat dat goed gaat. Ja, als je dat hebt over het hunkeren en het besef van het risico, betekent dat ook dat de beleving wat betreft het voetbal toch groter is in Duitsland dan hier? Ja, zeker. Ik denk als je hebt Nederland, dan heb je Duitsland en het overtreffende trap is dan Engeland. Maar de mensen gaan er in het shirt naar het stadion, met de sjaal om. En als er op zaterdag een wedstrijd is, dan gaan ze echt niet twijfelen van ik ga naar de IKEA. Nee, dan gaan ze gewoon die wedstrijd kijken. Ja, dat is mooi. Ja, je hebt het al over Engeland. We weten natuurlijk dat je ook bij Liverpool hebt gespeeld. Die waren zo lang geen kampioen. En dit jaar zou het ervan moeten komen. Het gaat waarschijnlijk ook gebeuren. Heb je er iets van gehoord? Nou, ik volg het op de voet. En ik hoop maar dat ze half juni weer beginnen te spelen.
Er zit wel een heel groot plan in de pipeline. Dat is in ieder geval geschreven. Nu moet het nog zo zijn dat het qua corona en qua virusniveau dusdanig is dat ze zeggen yes, let's do it. Ja, de burgemeester van Liverpool die was zelf wat sceptisch. Want die zei, ik denk niet dat op het moment dat Liverpool kampioen wordt, dat we hier de mensen achter de ramen houden. Hè, dan wordt dat toch één grote explosie van vreugde. Hoe kijk jij daar tegenaan? Want je hebt het meegemaakt. Ja, ik denk precies hetzelfde. Ik denk niet dat je de mensen dan kunt tegenhouden. Zeker niet als ze al zo lang thuis gezeten hebben. Maar wat is dan wijsheid? Ik weet het ook niet. Niemand kan dat vertellen, want we hebben het allemaal nog niet meegemaakt. Eén ding is wel zeker. Of het seizoen al wordt afgespeeld of niet, voor mij is Liverpool gewoon kampioen. Oké, dat is duidelijk. Hè? En je doet nog altijd natuurlijk je sessies met You'll Never Walk Alone. Laten we het even hebben over je periode bij NVV. Want daar was je natuurlijk succesvol als voetballer. Maar ook de laatste jaren ben je actief geweest als trainer. Nu, dit jaar niet meer. Maar NVV natuurlijk wel een hele moeilijke situatie op dit moment. Hoe zou de club verder moeten voor jouw gevoel? Ja, ik denk dat er niks anders op zit dan te kijken wat hebben we voor lopende contracten. Wat loopt af? Hoe kunnen we zorgen dat we met een piepklein budgetje dat net boven het amateurvoetbal uitkomt in de keukencompetitie kunnen meedraaien? Iets van een rol kunnen spelen. Wat dat dan ook is. Maar het is koffiedik kijken. Maar dat geldt ook voor Den Bosch. Dus wat dat betreft is het niks anders in Maastricht. Dus, en wat voor soort... moeilijk, zoals de laatste jaren wel vaker. Ja, wat voor soort trainer hoort daar dan bij? Iemand die dat als een grote uitdaging zoekt om uit een groep die misschien minder kwaliteit heeft, het maximale eruit te halen met menselijkheid, met iets voor elkaar over hebben en met een teamgevoel. Ik denk dat dat een trainer is die daarbij hoort en die ook op financieel vlak natuurlijk niet zoveel te eisen heeft. Goed. Heb je een idee? Heb je een naam? Nee, ik heb niet direct een naam klaar liggen. Misschien dat ik er eentje mag noemen, maar dat is dan omdat ik het zelf heel mooi zou vinden. Een vriend van me, Roel Koolmans. Zou zomaar kunnen. Nou, dat zou heel erg mooi zijn. Jarenlang natuurlijk assistent geweest bij Bert van Marwijk. En de laatste jaren op eigen benen. Samengespeeld bij Meersen, weet ik. Hebben jullie heel lange tijd. Hartelijk bedankt, Erik. Heel veel succes en veel plezier natuurlijk komend weekeinde. Goede vaart. Dankjewel mensen. Veel plezier daar en blijf gezond. Jeffrey van As, Erik Meijer noemde Roel Koolmans al. Die kan niet meer op het lijstje bij Roda. Die trainer is al weg. Ja, kijk, het is meer een vriend van hem wat hij zegt. En daar heeft hij wellicht een voorkeur voor. Hij heeft natuurlijk goede trainer natuurlijk, ook al een beeld geweest bij MVV. Ja, hij heeft natuurlijk wel een goede leermeester gehad aan Bert van Marwijk. Dus als hij goed opgelet heeft hoe die het allemaal deed, dan denk ik dat het ook wel een goede keuze kan zijn voor MVV. Ja, u heeft samengewerkt met Fons Groenendijk natuurlijk in Den Haag. Die heeft ook gespeeld bij Rode JC. Praat u nog met hem als trainer in Kerkrade? Nou ja, ik zou liegen. Toen bij mijn binnenkomst bij Roda kreeg ik die vraag natuurlijk ook. En wij werken heel graag samen. Alleen Fons heeft toen al aangegeven dat hij toch aan het kijken is om te kijken van oké, kan ik in het buitenland aan de slag of kan ik in de Eredivisie blijven? Want werken in de Eredivisie of werken in de Eerste Divisie is op alle vlakken anders. En zeker op financieel gebied. En toen was er nog geen coronacrisis er nog eens bijgekomen. Dus ja, wat Erik ook zegt, van als je bij MVV-trainer wil zijn, dat geldt eigenlijk ook voor Roda. Dat moet je niet doen voor het geld. Dat moet je doen omdat je wat ziet in de club en dat je de club terug wil brengen op het niveau waar het hoort. En dat is ook de insteek geweest bij mij. En dat moet ook de insteek zijn van de nieuwe trainer. Heeft Groenendijk al nee gezegd? Roda terugbrengen naar de Eredivisie. Voorlopig heeft hij de boot afgehouden. Maar echt nee zeggen, dat heb ik nog niet gehoord. Oké. Wachten we af hoe het afloopt deze week met de onderhandelingen. Marco Bogers, heeft u nog nieuwe spelers kunnen aantrekken voor VVV in deze moeilijke tijd? Jullie zijn wel heel creatief, hè? Ja, afgelopen week met Lucas Smit hebben we een speler gehaald natuurlijk. Nou goed, er gingen wat geruchten dit weekend over Jafar Arias. Ik zal dat ook niet ontkennen. We zitten in een afrondende fase wat betreft een contract voor 1 jaar met een optiejaar. Met Arias? Ja.
Dat heeft ook te maken met het feit dat op een aantal vitale posities in het elftal jongens zijn die nu zeggen wij verlengen niet, wij kijken nu verder. Dat betekent ook dat wij ook verder kijken. En zo kom je uit bij spelers die voor ons financieel haalbaar zijn, die ook passen binnen ons budget nu. En waarvan de staf en Stan Valks vinden dat dat nu de juiste kandidaten zijn. Dus dan betekent toch dat wij straks naar een elftal moeten van 17 selectiespelers en een aantal nieuwe jongens. Ja. En Christian Koen, blijft hij? Met Chris Koem zijn we ook in een afrondende fase. Is een belangrijke speler voor ons. Brengt veel ervaring mee. Heeft de afgelopen seizoen goed gespeeld. Echt goede wedstrijden. Maar ook echt iemand die belangrijk is voor de groep. Dus de bedoeling is dat Dus Chris schrijf nog een op jaar blijft. voor volgend jaar. Die mag je wel noteren. Ja, die noteren we. Nu zei Erik Meijer zojuist, het grote verschil tussen Nederland en Duitsland is vooral de lobby. Duitsland, Bundesliga, heeft een goede politieke lobby. Heeft de Nederlandse Eredivisie, de KNVB, het voetbal dat niet? Ja, dat is lastig aan te geven. Ik vind dat heel moeilijk. Ik weet... Je kunt kijken naar het resultaat. Dat zegt wel iets natuurlijk. Dat zegt wel iets. Hè. Ik heb wel vanuit de Eredivisie calls, want we hebben bijna dagelijks een call met de Eredivisieclubs, begrepen dat er een lobby plaatsvindt vanuit de KNVB. Maar goed, als ik dan vorige week ook weer de uitspraken van Hugo de Jong beluister, dan vraag ik mij ook af van hoe zit dat met afstemming, hoe zit dat met timing en communicatie naar buiten? Want het is natuurlijk wel... En Hugo de Jonge zei tot eind dit jaar, vanaf 1 september in ieder geval, geen publiek in de stadions, zonder mensen. Zonder voor uw gevoel dat daar een harde noodzaak voor was? Nou, nee, dat zeg ik niet. Dat vind ik lastig. Maar op het moment dat wij al weken bezig zijn met de clubs om te kijken hoe wij richting onze seizoenkaarthouders en supporters gaan communiceren over seizoenkaarten, dan is het wel heel erg vervelend dat vlak voor zo'n moment deze uitspraken plaatsvinden. Dat brengt ons wel weer in de problemen, want dan moet je daar ook de communicatie weer op gaan aanpassen. Hoe gaat u dat doen met supporters die een seizoenskaart kopen en die nu horen van kom er niet in tot januari? Nou, dat is lastig. Daar hebben wij de afgelopen week ook voor benut om daar intern over te discussiëren hoe je daarmee omgaat. Wat ons betreft, dat past ook vind ik bij een club als VVV, willen we eerst dit seizoen afronden. Ze hebben toch een aantal wedstrijden gemist. Daar gaan we iets voor bieden. Daar komen we, als het goed is, morgen mee naar buiten. En voor het dan doe vandaag maar. Nee, dat doen we morgen. Welke kant gaat het dan uit? In de zin van, krijg je een voucher? Je moet dan denken aan een voucher. Hè? Dus je moet wel denken aan enige vorm van compensatie, of hoe je het wil noemen. Ook daar moet je weer voorzichtig mee zijn. Dat heeft ook allerlei juridische consequenties en financiële consequenties. Maar wij gaan ze tegemoetkomen voor wat betreft het afgelopen seizoen. En voor het komende seizoen werken we ook aan een aantal opties die ook weer een stukje betrekking hebben op loyaliteit van de supporter. Want daar doen we natuurlijk wel een beroep op. Dat is de ene kant. En de andere kant is dat je die mensen dus ook wel iets moet bieden. Ook in de tijd dat je niet naar het stadion kunt komen. Want dat is natuurlijk wel de perceptie van de supporter. Ja, waar ze wel aan het stadion kunnen, dat is dus in Duitsland. Voor de mannen, dat weten we in ieder geval. En we hopen ook een beetje voor de vrouwen. Want die zit ook nog steeds op het vinkentouw. Dominic Bloodworth uit Horst, die speelt in Duitsland in Wolfsburg. En is ook een pijler sinds de afgelopen 3 seizoenen, mogen we zeggen, bij het Nederlands elftal, bij de internationals, waar ze groot feest vierden op het wereldkampioenschap na de finale. En het waren mooie beelden van het wereldkampioenschap voetbal met Dominic Bloodworth inderdaad. We kennen er ook nog als Dominique Jansen uit Horst. Dominique, nu in Duitsland, in Wolfsburg, ook in grote afwachting voor wat er gaat gebeuren met de Bundesliga. Hoe ziet het eruit voor jullie? Op dit moment weten we nog niet heel veel. Maar als we van de waarschijnlijkheden mogen uitgaan, gaan we 30 mei geloof ik weer van start. Dus gewoon fingers crossed dat er groen licht wordt gegeven en dat we snel weer kunnen beginnen. Ja, je speelt dan bij Wolfsburg. Hè. Hoe gaat het voor betreft het testen en het kijken van wat er kan en wat er onmogelijk is? We worden wel goed getest. We zijn bijvoorbeeld afgelopen zaterdag getest. Ook daadwerkelijk met zo'n staafje dat ze in je mond en in je neus zeg maar, een beetje afnemen om te kijken of je positief bent of negatief. En we zijn dus nu maandag weer getest. Dus in de ochtend moesten we al om 6:10 op de club zijn om te testen. Dus we worden goed getest, alles wordt goed bijgehouden. En we hebben gewoon heel veel maatregelen die worden genomen. En daar moeten we gewoon ons aan houden. Ja, ben je blij dat je in Duitsland voetbalt en niet in Nederland? Op dit moment ben ik wel zielsgelukkig inderdaad. Als we weer doorgaan met voetballen natuurlijk.
Ja, heel erg spannend inderdaad. Dat zullen we de komende uren horen, want waarschijnlijk valt vandaag het besluit. Nu hebben we natuurlijk ook het Nederlands team, hè, waar je ondertussen rots in de branding bent achterin. We hadden het succesvolle wereldkampioenschap. We hoopten nog op een Olympische Spelen, maar dat is verplaatst naar volgend jaar moet ik zeggen. Hoe ziet die route er voor jullie nu uit? Heb je er iets voor gehoord al? We worden gewoon ten alle tijden zeg maar, gewoon bijgehouden wat er allemaal gebeurt bij de Olympische Comité, bij de UEFA, bij de FIFA. Dus we worden wat dat betreft goed op de hoogte gehouden. Verder is het voor de staf van het Nederlands elftal ook gewoon even afwachten totdat er dadelijk weer meer groen licht komt. Dat we ook daadwerkelijk weer kunnen trainen en dat teams weer wedstrijden kunnen spelen, competities weer gaan starten. Dus ik denk zodra dat weer normaal van start gaat, dat we ook bij het Nederlands elftal gewoon weer onze route zeg maar iets aanpassen. En van daaruit dan gewoon weer gaan doorpakken richting Olympische Spelen 2021 op dit moment. Ja, dat is mooi. Nu zagen we nog een aantal foto's van jou, Dominique. En ik meen dat er eentje bij zat met mondkapje. Hebben we dat goed gezien? Dat klopt trouwens. Ja, ik weet wel welke foto je het over hebt. Maar je zet je in voor goede doelen ook bij jou? Vanuit de club hadden ze gevraagd of wij de kinderen van de Kids Club, dus de Wolfie Club heet die volgens mij, of wij dan kleine pakketjes rond wilden brengen bij deze kinderen. Dus gewoon in deze tijd dan toch nog iets kleins te kunnen geven, iets kleins te kunnen doen. Dus in Duitsland word je wel verplicht om met een masker rond te lopen in openbare plekken. Dus als je dicht bij mensen bent om jezelf en anderen te beschermen. Dus wij deden natuurlijk met een mondkapje deze pakketjes rondbrengen. En op deze manier hopelijk veel lachmomenten bij deze kinderen op hun gezicht te kunnen brengen. Ja, supermooi. Goed, Dominique Bloodworth, hartstikke bedankt en heel veel succes bij de start van de Bundesliga voor vrouwen. Dankjewel. En we praten met Jeffrey van As over andere hele goede Limburgse voetballers. Guus Huppers, die wilde u eigenlijk hebben voor Roda, heeft ermee gesproken. Zag je naar VVV gaan, want die kon u eigenlijk nog niks bieden. Hoe gaat het met die andere jongens in de selectie, zoals bijvoorbeeld Reemans of Soeren, die ook uit de eigen jeugd komen? Nou, dat zijn jongens die inderdaad talentvol zijn. Waarin ik heb aangegeven dat we graag met ze door willen. Dus onderhoud goed contact met de zaakwaarnemers van... Kroeks en Novakovic bijvoorbeeld, die zijn... Die hadden opties in hun contract, dus dan moet je wel een beslissing nemen. Want neem je geen beslissing, heb je ook kans dat ze weglopen. Pepijn Slusser hebben we ook gelicht. Het waren 3 jongens waarvan ik dacht van... Daar moeten we wat mee. Dat zijn jongens die het goed hebben gedaan. En, dus daar moet je, als ze een optie hebben, dan moet je die lichten. Of je zegt van joh, we zien er geen toekomst in. We hebben ook een aantal jongens niet gelicht. En bij de andere jongens is het gewoon geduld hebben. En wachten totdat je weet wat je budget is. En dan kan je echt aan de slag. En voor de rest is het nu warm houden van contacten. Maar dan heb je ook kans. En ik moet ze eerlijk toegeven dat... De zaakwaarnemer van Guus, Patrick van Diemen, heeft me netjes op de hoogte gehouden en gezegd van joh, er is interesse ook van andere clubs. Kan je concreet worden? Nee, dat kan niet. En dan kan ik hem ook niet kwalijk nemen dat hij daar wel een keus maakt. En ja, het gevoel was wel, nou, het moet in ieder geval ergens in Limburg zijn, omdat hij toch wel terug naar huis wilde van daaruit gaan voetballen. En ja, wat dat betreft hebben we ze ons afgetroefd. Alleen ja, ze hebben ook nog eens het voordeel van dat ze Eredivisie spelen. Dat is iets waar wij naartoe willen. Natuurlijk, die hiërarchie is iets anders nu. Ja. U heeft 20 aflopende contracten bij Roda. Dat is eigenlijk een voordeel bij een nadeel nu. Nou ja, je ziet bij heel veel clubs natuurlijk heel veel aflopende contracten. Dus er zijn heel veel spelers beschikbaar. Dus je zal ook af en toe geduldig moeten zijn met het invullen van bepaalde posities. Dus ja, de macht, denk ik, ligt iets meer bij de clubs nu. Met hetgene wat je aanbiedt, dat je ook zegt van joh, er is weinig speelruimte, dit is het. Take it or leave it. Dus wat Marco ook zegt, met jongens die wel een bepaalde naam hebben bij hun, die willen wachten. Ja, dan loop je wel het risico dat een club verder gaat en andere spelers vastlegt. En dan is er geen plek voor jou. En dan zou je toch maar af moeten wachten of er daadwerkelijk ook wel een club voor jou komt. En die datgene wel wil betalen wat jij in je hoofd hebt. Want ja, daar gaat een verandering komen in het voetballen. Ja. Het feit dat jullie dadelijk zonder supporters moeten gaan spelen, of in ieder geval zonder publiek, de eerste seizoenshelft zoals het er nu naar uitziet. Is dat nog een onoverkomelijk probleem bij Roda? Gaat het jullie een hele hoop geld kosten? Ja, dat denk ik uiteindelijk wel. Aan de andere kant hopen wij nog steeds dat... kijk, er zijn nu al wat versoepelingen geweest. Dus we hopen dat het virus steeds beter onder controle komt. Waardoor je eventueel misschien toch... Kijk, in het openbaar vervoer gaan we ook met mondkapjes. Dat zou wellicht ook kunnen in een stadion. Wij zijn ook aan het kijken van... Hoe maak je dat stadion nou coronaproof? Wij hebben een groot stadion. Het afgelopen jaar zaten daar niet heel veel mensen. Maar wij denken dat ook dat stadion toch op een andere manier ingevuld kan worden. Waardoor
je toch mensen kan ontvangen op een veilige manier. Want dat is natuurlijk het belangrijkste. Ja, die 1,5 meter in het stadion is geen probleem. Maar daarbuiten natuurlijk met Ja, binnenkomen. en naar binnen komen en hoe ga je naar het toilet en hoe kan je wel een biertje halen of wat te eten. Maar je moet daar wel over nadenken als club zijnde van dat je ook op die manier gaat proberen om je stadion coronaproof te maken. Ja, Roda live op Fox, zou dat een optie zijn? Alle wedstrijden uit de keukenkampioen-divisie. Om Ja, de supporters tegemoet te komen. ik denk het wel, maar dan zou je toch naar meerdere speeldagen moeten. Want als je in de Eredivisie een bepaald aantal wedstrijden hebt en ook nog eens in de Eerste Divisie en dat moet allemaal in 1 weekend gespeeld worden, dan is het toch vrij lastig met het aantal zenders wat er is om dat voor elkaar te krijgen. Ja, we houden in het achterhoofd misschien nog een ideetje voor later. We gaan eerst naar Kevin Hofland, want die trainde vandaag met Fortuna Sittard. Voor de allereerste keer weer lekker buiten. Het kon weer. En nu voor het eerst ook als hoofdtrainer. We weten, toen hij promoveerde, zat hij eigenlijk nog gewoon als assistent op de bank. Hij vroeg het en ik heb het met heel veel liefde gedaan. Wat een geweldige man, wat een held en wat het begin van een trainerscarrière. Kevin Hofland! En dat was de promotie en ondertussen begint Fortuna komend seizoen dus opnieuw in de Eredivisie. Nu met Kevin Hofland als hoofdtrainer en die stond vandaag voor het eerst op het veld in die nieuwe functie op 1,5 meter. Kevin, van harte welkom. Leuk dat je er bent. Hoe ging dat in die nieuwe setting? Ja, wel even wennen hè, natuurlijk. Je moet je goed houden aan de richtlijnen. De jongens natuurlijk nog eens een keer even extra voorlichten. Voetballers die vergeten nog wel dingen snel die niet leuk zijn. Maar nee, ging prima. Ja. Nu hebben jullie een aantal jongens nog die uit het buitenland terugkeren, die dan in quarantaine moeten. Hoe is het daarmee? Nou goed, we hebben er bewust voor gekozen om de jongens 4 mei uiterlijk terug te hebben in Nederland. Daarna zijn ze ook bij de dokter, alle buitenlandse spelers, bij de dokter langs gegaan voor even te checken. Ja, van daaruit hebben ze die quarantaine zijn ze gestart. En ze hebben nu 1 week erop zitten, dus ze moeten nog een weekje en dan sluiten die jongens weer aan. Jij debuteerde zelf voor Fortuna in 1997. Hè? Henk Duut was toen assistent-trainer. Die is nu in beeld om hoofdjeugdopleiding te worden. Fijn om weer samen te werken. Ja, goed, hij is een van de kandidaten waar geloof ik mee gesproken is. En die gesprekken, ja, dat ligt niet bij mij. Dat ligt bij onze algemeen directeur Ivo Fennings. Nou ja, goed, als zo iemand terug zou komen, ook weer iemand uit de regio met toch wel heel veel ervaring, dan, ja, en die de club ook wel kent, al jaren hier rondgelopen heeft, zelf een hoofdtrainer geweest is, dan zal het wel leuk zijn, ja. Mm-hmm. Als je nu komend jaar dadelijk de Eredivisie ingaat, wat wordt je doelstelling? Nou ja, goed, je doelstelling voor Fortuna is sowieso handhaven. En nogmaals, we zijn natuurlijk in afwachting wat er nog de uitspraak van de rechter dadelijk komt, met wel of niet promoveren. Of misschien komen er toch nog 2 clubs bij. Geen idee. Mochten er 2 clubs bij komen, dan vliegen er het jaar dan, of in dat seizoen ook 4 uit. Dus dat verandert ook weer. Maar uiteindelijk moeten wij ook wel realistisch zijn en ons nog een jaar focussen op handhaving. En alles wat je meer meeneemt, ja, dat is gewoon mooi meegenomen voor de club. Brief en Kevin Hofland, hartstikke bedankt. Heel veel succes komende maanden. Dankjewel. En dan kan ik u nog melden dat Dominic Bloodworth inderdaad vanaf 29 mei weer te zien is op de Duitse voetbalvelden. Ook de dames gaan weer voetballen in Duitsland. Marco Bokers, hartstikke bedankt voor de komst. U ongelukkigerwijze niet. Nederlands voetbal ligt dus nog even stil. Jeffrey van As ook hartstikke bedankt. Heel veel succes heren de komende maanden in deze toch moeilijke periode voor alles en iedereen rondom het Nederlandse voetbal. Wij zijn er morgen weer en dan spreken we onder andere met viroloog Koopmans, lid van de Wereldgezondheidsorganisatie, over de stand van zaken rond misschien wel een vaccin. Dat morgen in Avondgasten Corona in Limburg. Tot dan.